Het is 14 januari, de sterfdag van mijn vader. Op het strand van Egmond aan Zee herdenk ik mijn vader, samen met mijn familie. Door hem te blijven herdenken, houden we hem levend. De zon gaat onder en de dag, die maakt weer plaats voor de nacht. Nog op het strand zie ik in de verte bij de waterlijn gekleurde lichtjes schitteren. Het fascineert me en ik besluit er naartoe te lopen. Het zijn allemaal wat oudere mannen. Ik schat zo rond de 70. Een beetje de leeftijd die mijn vader had. Ik raak aan de praat met een van de vissers. Hij vertelt me dat ze bezig zijn met een avondviswedstrijd. Wat drijft hen om 's avonds in de kou te gaan staan vissen? Ik besluit ze weer op te zoeken tijdens een viswedstrijd overdag. Eerst vind ik Kees Kager en raak met hem aan de praat. Kees is al 83, maar hij stopt pas met vissen als het fysiek niet meer gaat. Op deze dag ontmoet ik ook Aris Gravenmaker, ook zo'n karakteristieke man uit Egmond. Kees nodigt me bij hem thuis uit om later nog eens rustig verder te kunnen praten over het zeevissen. Er gaat een hele nieuwe wereld voor mij open en besluit vaker te gaan. Vooral de saamhorigheid en het sociale gebeuren vallen mij meteen op. Ze kennen elkaar allemaal en de meesten zijn met elkaar opgegroeid. Maar heb je niks allemaal gemerkt? Die avond daar, bij mij thuis. Nee. Dat ik raar sprak of zo. Wat dan? Ik had een lichte tak gehad weer. Oh joh. Ja. Nee. Ik ben aardig op de rit alweer, maar ik heb een beetje last met namen en dergelijke. Ik heb toch een beetje problemen nog. Oh. Het was gelukkig dat Willem erbij was. Ja. Die kon achter elkaar door lullen natuurlijk. Ah, ja, jij dus dat maakt een hoop goed. Ja, nee, maar toch niet. Ik was een hoop kwijt. Ik had een raar moment gehad. Maar goed. Gaat het wel weer goed nu? Nou ja, het gaat. Ja. Het gaat. Het is niet 100%, dat merk ik, maar... Ja. Ja. Ik ben 83, dan moet je mee leren leven, denk ik. Ja, af en toe wat krijg. Af en toe wat krijg. Ja. Ja, liever niet natuurlijk. Nee, liever niet. Nee, nee. Zo is het nou helemaal. We hebben in het ziekenhuis geweest. Hè?
Nee hoor, burger. Ik ga niet zo gauw naar het ziekenhuis. En dan realiseer je pas wat er los is met je. Ja. Je moet het nog wel een jaar doen, Kees, voor de documentaire. Nou, ik ben hem nog niet dood. Nee. Dan ben ik ook nog niet van plan ook. Nee. Voel je wat dan? Mag toch wel een keertje, want vorige keer heb je natuurlijk jaren wel een beetje laten lopen. Een goede visje hoor, lekker goed gooien. Maar ja, je hebt niet altijd mazzel natuurlijk, je moet geluk ook hebben. Nee! Jezus heen! Kijk! De telefoon gaat. Een onbekend nummer. Met Willem. Ik had je nummer nog op een briefje staan. Maar... ik bel met slecht nieuws. Kees Kager is zaterdagochtend overleden. Hij scheen toch al een tijdje wat te mankeren aan zijn hart. Aangedaan ga ik er even bij zitten. Alles staat heel even stil. Zo ook mijn documentaire. Na een aantal dagen krijg ik een bericht uit Egmond. Aris heeft geregeld dat Kees geëerd wordt, door met de vissers van Bij Nacht in Ontij een erehaag te vormen bij de rouwstoet. Na het wegvallen van Kees blijf ik Aris gewoon volgen. Ik heb wel eens een praatje gehouden op een kerkhof of op een crematorium. Als er een lid van de visclub was overleden. En dan deed ik een woordje en dan ging het heel vaak over de visserij en stroperij in Egmond. En toen zei ik heel vaak, een Egmonder die heeft gewoon de eeuwige drift in hem. Dat wil zeggen, hij heeft nooit geen rust. Hij is altijd maar op strand, jutten, vissen, stropen. Dat zit gewoon in een Egmonder. En dat krijg je meegegeven in je genen. En er waren heel veel Egmonders mee besmet. Met de eeuwige drift. Maar er wordt weinig gevangen. Ja, niks. Hier niks in ieder geval. Maar. Wat is dat zeewater? Juttertje. Oh, een juttertje. Visserij is natuurlijk van de laatste. De club is opgericht in 1962. En toen is eigenlijk het vissen een beetje. Maar die lijntjes, dat is al van 1850 of zo, denk ik. Dat is van armoede en ellende. Een hapje moesten hebben. Aris neemt me mee naar zijn landje,
waar hij dagelijks geniet van de rust en de natuur om hem heen. Dit is een winterkoning. Nest van een winterkoning. Ik ben bang omdat jij erbij bent, Melvin, dat hij niet komt. Maar komt hij heel dichtbij dan? Ja, heel dichtbij. Op een meter komt hij naar me toe. Een roodborstje die komt gewoon van mijn schep af eten. Als ik aan spitten ben, dan komt hij van mijn schep af de wurmpjes pakken. En dan fluit ik wel eens en dan komt hij ook. Nou, dan is het landje van de buren. En ja, die wil ik ook bespitten. Kijk, en dan hebben er weer luie mensen die vrezen het of ploegen het. Maar ik heb zelfs zoiets van, ja, ik wil graag nog een beetje met mijn lichaam in de weer wezen. En het is niet zwaar en je bent lekker bezig. Ja, kijk, ik wil het eigenlijk voor maart wil ik alles klaar hebben. Dat ik... Als het mooi weer is, dat ik lekker in een luie stoel kan gaan zitten en genieten van mijn landje en van de vogels. En de mensen die op visite komen bij me, kopje koffie drinken, slap ahoeren, want dat kennen we allemaal. Kijk, het is nou stil, het is zondag, lopen niet veel mensen. Maar normaal gesproken, en zeker als ik vis aan het roken ben, ja, dan ken ik zomaar eens... 8 man op visite krijgen, soms om 7 uur. Ja, ze weten het meest hoor. Je komt elkaar constant tegen. En ik heb ook vaste klantjes. Die willen alleen maar vis van mij hebben, tenminste makrelen. En dan bel ik ze even op van joh, ik ga hem weer roken. En ja, dan komen ze even kijken bij me. En gelijk vis meenemen. Kijk, het is natuurlijk wat ik ga doen dan met die makrelen. Het is ontzettend vers. Als je bij een visboer haalt, dat wil niet zeggen dat ze oud zijn. Maar toch zeker een paar dagen. En als je treft dat ze al een week in de toonbank liggen, ja, dan heb je gewoon een oude makreel. En dan is de smaak is gelijk al een stuk minder. Nou ja, het is voor mij een hobby. Sowieso is het een hobby. En vroeger was het een must. Mensen die hadden alleen de visserij en de duinen. Duinen, een stukje land. Waar een beetje groente en met name aardappelen voor de winter. En zomers hadden ze dan een beetje dispersiebonen en dat soort gedoe. Hadden ze dan wat, de dispersiebonen die werden ingemaakt in zout. En hadden ze 's winters ook nog wat te eten. En vis kwam van de visserij af. En daarnaast, ja, daar gingen de mensen stropen. Ik heb hier dus die lamp waar je mee stroopte. Ik had er een hond bij. Hier zat een accu in. Nou, die hang je aan een riem in je middel. Hier verblind je de knijnen mee. En de hond die wist dan dat hij ze pakken moest. Half Egmond die zat in duin met een strikkie of een klem of een dit. Om toch maar een stukje vlees in de pan te hebben.
Zo. Vanwege het feit van het, ik denk het 40-jarig bestaan van de Vereniging van de Landjes. En hebben ze een boek gemaakt en hebben ze foto's gemaakt van elk lid die een landje aan het besturen is. En af en toe pak ik het boek eens en na 2 jaar dan sla ik het weer eens over. Dan denk ik, verdikke, die is al dood, die is al dood, die is al dood. En als je alles gaat betellen, dan is er al 40-50% van die mensen die in het boek staan, die zijn overleden. Dan denk je, ja. En dan kijk je zo'n boek, goh, dat was een praf verhuur, of dat was zo'n verhuur, of die zo'n verhuur. En zomaar niet meer. En ja, dat denk ik wel eens aan, hoor. Dat, ja, goed. Dat is nog 1 keer. Ik heb hier al, die is ook inmiddels overleden. Nou ja. Ja, dit was mijn buurman in de duinen en 's morgens om 6 uur zitten we aan de koffie bij hem in de keet. En ik hoorde dat hij er was, dus ik loop naar hem toe en goedemorgen. En toen was hij een beetje aan het mormelen, een beetje niet duidelijk praten. Ik dacht, jezus, hij lustte nog wel eens graag een flesje bier. En ik denk, die is gisteravond doorgezakt en die heeft nog een dronken praat over hem. En, ik zeg, heb je gezopen? Nee, zegt hij. En ik zeg, wat is het met je? Ah, ik voel me niet lekker. Ik dacht, potverdikke, dit is niet goed, joh. Dit is een beroerte. Ik zeg, wat heb je gisteravond gegeten? Ja, weet ik het. Ik dacht, nou, dat was mijn dus en had een scheve mond. En ik dacht, potverdikke, wat moet ik daar? 6 uur 's ochtends. En ik wou me dus ook niet alleen laten. Maar ik wist dat over een kwartier dat er iemand zou komen. Ook op de koffie. En dus ik zeg tegen Jan, ik zeg, joh, ik zeg, Piet die komt straks. Ik zeg, dan ga ik naar huis maar de auto halen. Ik zeg, want dit gaat niet goed ik moet bellen. We hadden toen nog niet mobieltjes. En ik zeg, want dit is niet goed, Jan. Nee, niks ervan, er wordt niet gebeld en ik ga toch niet met de auto. Het was echt een eigenwijze man was het. En nou ja, toen dacht ik, nou ja, joh, dan moet je het zelf weten. Maar goed, ik was om 1:08 thuis ochtends en het zinde me niks. Dus ik denk, ik zal zijn vrouw bellen. Dus ik bel zijn vrouw op. Ik zeg, joh, ik zeg, Jan, die, ik zeg, voor mij heb je een tier gehad. Ik zeg, het ging niet goed met hem in ieder geval. Joh, ze zegt, hij zal naar de dokter. Oh, dat was wel, want Jan die kwam nooit bij een dokter. Diezelfde avond, 's morgens kregen die tier dan in Duin. Diezelfde avond kregen er weer eentje en... die was pittig, nou, naar het ziekenhuis en eenzijdige verlamming, niet meer kunnen praten. En toen stopte hij met tuinieren. Ik heb het met nog iemand, heb ik zijn tuintje bijgehouden. Hij kwam dan wel alle keer op de koffie en toch na een paar jaar weer eentje eroverheen. Fataal, dus overlijden. En ja, dat soort mensen staan dan ook in een boek. En het verhaal erachter weet je dan, en dat is met meerdere mensen zo... potverdikke, ja, dat ga je dan toch missen. En dat is hetzelfde, nou ja, dat weet jij. En Kees Kragen, die had ook zo'n tuintje en ook aan het klooien. En die staat ook in een boek. Dus sla je zo'n boek open, je bent aan het kijken en dan kon je dat soort dingen kon je tegen. Allemaal, maar hoort bij het leven, zeggen ze. En dat is Jan, die waakt over ons. Zijn as, die, hij is gecremeerd. Maar het as dat moest en zou op zijn landje. Nou, dat was ik net aan het bespitten. Dus daar lag Jan, die heb ik nou een stukje onder gespit. Ja. Kennen jullie elkaar trouwens allemaal van vroeger, of niet? Ja, ja. Zelfs zo zeg ik dat ik aan een loop van iemand kan zien wie het is. Dan loopt hij op 200 meter en dan komt hij aanlopen. Oh, dat is die en die. Ja, het is een dorp, hè. Je groeit met elkaar op. Je ziet, het is een redelijk grijze vereniging.
Ja. En allemaal een beetje de leeftijd. Ik ben al 70, maar een heleboel die heb ik de leeftijd. En 60. Ik bedoel, ja, je komt elkaar dagelijks tegen bijna in het dorp. Ja. En ja, je kent elkaar door. Nog een laatste keer bezoek ik Aris op zijn landje. De zandvlakte heeft inmiddels plaats gemaakt voor een bloeiende tuin. De cyclus van de natuur. Ik vraag hem hoe hij omgaat met verlies en de dood en of hij er bang voor is. Nee, ik ben er niet bang voor. Wat ik wel probeer, en dat heb jij best wel in de gaten, dat ik alles uit het leven probeer te halen. En dit is ook zo'n ding. En het vissen is ook een ding. Gisteren ben ik de hele dag met mijn zoon en twee vrienden van mijn zoon aan het vissen geweest. En dan ben je 71 jaar en dan ben je nog niet oud. Tenminste, dat vind ik niet. Maar het is wel een deel van je leven en daar moet je van genieten. Vanmorgen om 5:30 was ik hier al. Denk je, 5:30? Nou, het is de mooiste tijd van de dag. Ik geniet er ontzettend van. En elke dag weer. En dat probeer ik vol te houden tot de dood. Als voorbeeld neem ik dan een Kees Kager. Kees, dat was eigenlijk net zo'n figuurtje als wat ik ben. Toch druk met het verenigingsleven bezig, het sociale ervan. En Kees heeft er ook echt alles uitgehaald wat er uit te halen is. En dan nog komt hij vrij onverwachts te overlijden. En natuurlijk, het is een gigantische dreun. En ik sta nog heel vaak stil bij Kees. Maar het leven gaat verder en daar ben ik dan wel realistisch in en misschien wel heel nuchter. Maar dat heeft ook een beetje te maken met het Egmonder zijn. Dat, ja, zo is het maar, denk ik. Moet je eens kijken, man. Waar zie je dit? Nou, bij Aris zie je dit. Het is nog goed voor je geest, voor je lichaam. Je bent alles kwijt. Als je hier 's morgens om 5:30 zit en alleen maar vogels om je heen te zingen en te doen. Nou, wat kan het leven dan nog mooi wezen? En er is echt niemand die dit kan tegenspreken.